heb er zin in. Gekke shit! Dit is gekke shit. Mexico! We zitten, we hebben het gehaald. We hebben het gered. Barry, als we niet gerend hadden, dan was de vrouwtje er niet meer, hè? Dat is echt niet normaal. Ik heb nog nooit zoiets meegemaakt. Ik ben zo blij. A few moments later. We zijn er! Hola! Colas! We zijn in Mexico! Mooi weer! Mexico! Mooi weer! Mexico! We worden een keer in de kortste rij gestuurd, jongens. We zijn in Cancún! Nou jongens, spannend momentje, want ze hebben het koffies uit het vliegtuig gehaald, omdat er een paar mensen niet meegingen. En wij waren natuurlijk ook te laat. Dus ik hoop dat onze koffies erbij zitten. Dus dat wordt nog wat. We staan dus bij de bagageband, zoals je kan zien. We zijn als laatste uit het vliegtuig gekomen, dus, maar er is niks meer. We zaten helemaal achteraan, echt als laatste, hè. Er is gewoon ook niemand meer. Er staan nergens koffers, maar niks. Één ding, serieus. Loco. Als United ons beflikt, hè, ons koffers niet meer beflikt? Heeft, hè? We hebben een nieuw woord, beflikt. Volgend jaar staat hij in de dikke van de hal. Ik bel mijn vriendjes, Allah Akbar. Hey, what's that button do? I'll show you. Allah Akbar! En United gaat eraan. A few moments later. Hey. Gevonden! Stond er gewoon naast, hè? Arrivit. Hey Joff. We zijn er, jongen. Ziet er het allemaal goed uit, hè? Hey. Oh. 2 hours later. Mensen. Nou, onderweg, het is een beetje donker zoals je ziet. Het is midden in de nacht. Maar we gaan naar de Coco Bongo, volgens mij. In ieder geval naar het centrum van Cancún. Dus taxi fixen. Stap met mij in de taxi. Ze was eerst een vriendin van een vriendin, maar toen ik haar beter leerde kennen, toen zat dat er niet meer in, want ze deed meer met me dan ik eigenlijk wou. Nu zeg ik zachtjes tegen haar, ik denk alleen nog maar aan jou. Dus volgens mij is het gelukt, jongens, we zijn in het centrum van Cancún. Jezus. A few moments later. Jongens, ondertussen weer in de taxi. Het was een enerverende avond. En het is hier nog volop gaande, maar we zijn helemaal naar de kloten. Hoi Joff, hele goede morgen. Kijk, daar is de camera, daar. En hier is het beeld. Dus als je daar naartoe kijkt, dan is het net professioneel. Oh ja, weet je wat we moeten fixen? Die excursies. Wat gaan we dan allemaal doen als we op excursie gaan? Die excursies, jongen, die worden echt te gek. Serieus, we gaan excursies doen in de jungle van Mexico. Maar wat gaan we daar doen? Ja, dit is echt zo te gek dit. Hallo, is te gek. Oh man, jongens, we gaan echt diep de jungle in. Ten tweede, gaan we alleen maar diep de jungle in of... Nou, ik hoop dat er geen piranha's zitten, want we gaan daar in zo'n natural pool, gaan we daar zwemmen. En dan gaan we ook eens een keer met amfibiewagens, gaan we de grotten in. Dus dan gaan we door de jungle heen, over de brug heen, door de grotten. Zie je hoe enthousiast hij is? En dat is niet alles. Oh, nou komt het, nou komt het. We gaan ook vliegen. We gaan vliegen. Hoezo gaan we vliegen? We gaan over de jungle heen. Er zijn kabelbanen gespannen. En dan gaan we over de jungle heen vliegen. Dat meen je niet! Maar eerst naar MTV. The summer is magic. Is magic. Oh, oh, oh. Is magic. Oh, oh, oh. The summer is magic. You have to imagine.
bere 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 para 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 bere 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 para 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 bere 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 para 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 bere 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 bere. A few moments later. Tijd even aan het regelen, een goede prijs geregeld en als goed krijgen we twee flessen tequila erbij. Hey. A few moments later. Ja, jongens, echt, wij hebben net een excursie geboekt, maar ja, wij zeiden we willen korting, dit en dat, alles erbij. Maar we kregen twee flessen. Oh, tequila, gadverdamme man. Echt de Mexicaanse tequila. Nou ja, om het te vieren. Dit is niet de nasse man, dit is sterk. Wij houden alle twee niet van tequila en mijn enige dronken ervaring dat ik echt getrouwd was met de pot, even niet over Sevilla, was tequila. Dus? Echt? Ben jij twee keer dronken geweest? Ja, ja tequila, dat is maar een leugen. Je zei dat de eerste keer was in Sevilla. Ik dood. Nou, dan zal ik even het lied van de dood voor je spelen. Proost, here we go. 3, 2, 1. Dit is een smerig. Nog één. Oh, ik ga naar links, ga naar rechts en zuip, want alles kan. Oh, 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 oh. Dit wordt gekke, gekke shit, heel de zomer lang. Nee, je begint daar bovenin eigenlijk. En je repelt in de ondergrotten. Het ondergronds. Maar beneden is ook water. Maar ik heb de hoogte gerezen.